We gaan nu een heel mooi stukje varkensvlees nemen, namelijk de haascarbonade, de duurste carbonade die er is. Waarom is het de duurste carbonade? Hij zit richting de achterkant van het vark, het laatste deel van de lange rugspier. En als je geluk hebt en de slager heeft zijn mes goed naar voren gezet, dan zit er ook nog een mooi stukje van de varkenshaas in. Hier zien we die haascarbonade, de laatste deel van de rib, een heel klein puntje van de haas, maar wel die hele mooie rugspier. En dit is echt zeer mals en blank vlees. Wat het meteen inhoudt dat dit vlees eventueel wel droger zou kunnen worden als alle andere carbonades. We gaan er een andere bereiding op loslaten. We gaan een hele klassieke maken. Ben ik mee opgegroeid. De cotelet suisse, de Zwitserse cotelet. Een cotelet suisse is een gevulde cotelet. Hij wordt gevuld met Zwitserse ham. Maar ja, dat is een beetje een lastige. Dus ik heb een Oostenrijkse ham genomen. Ligt er tegenaan. En een mooi stukje Zwitsers bergkaas. Klassiek gesproken wordt die met Emmentaler gemaakt, maar ik gebruik liever een bergkaas, een gruyère, omdat die smakelijker is. We gaan de cotelet aan de vleeskant insnijden en proberen hem zo mooi mogelijk en zo diep mogelijk door het vet in twee gelijke plakken te snijden, waarbij we hier met het punt van het mes langs het bot moeten gaan. We maken er een soort envelop van. Nu gaan we hem vullen met mooie rauwe ham. Neem er twee mooie plakjes kaas. Leg je daar twee plakjes kaas op. En dan vouw je de ham dicht. En dat heeft een functie dat de kaas straks niet uit de cotelet gaat lopen. Op deze manier vullen we de cotelet met ham en kaas. Nou drukken we hem goed aan. En voor de zekerheid steken we hem even vast met een cocktailprikkertje. Het cocktailprikkertje is wel een ding. Ik heb helaas vroeger in Wienerwald regelmatig een cotelet suisse gehad. Dat als ik aan het snijden was, dat de kok vergeten was het cocktailprikkertje er ook weer uit te halen. Of dacht dat er één in zat, terwijl er twee in zaten. Dus let op, die cocktailprikkertjes moeten er straks ook echt uit. Ook hierbij peper en zout aan twee kanten. De binnenkant hoef je nu niet meer te zouten. Maar er zit ham in, wat al zout is. En die kaas is ook zout. Het is een mooi Zwitserse bergkaas. Dus dat hoeven we niet te kruiden, maar je mag dit absoluut niet vergeten. Want als we hem straks gepaneerd hebben, dan kunnen we niks meer met peper en zout. Als we gaan paneren, hè, paneren à l'anglaise, want dat is eigenlijk de term zoals ik die gebruik in de keuken. Dan zeg ik altijd, dat doen we met beb. En beb, dat is bloem, ei, paneermeel. We maken van het heel ei doorhaal-ei door een klein beetje olie toe te voegen, zodat het ei niet gaat schuimen. We moeten het ei helemaal loskloppen, zodat er geen strengels meer zijn, dat het volledig vloeibaar is. Om te paneren kunnen we eiwit en een heel ei gebruiken. Als iets heel licht moet blijven van kleur, gebruiken we het liefst de eiwit. De eiwit is eigenlijk alleen om te plakken. En eigeel, de dooier erbij, geeft wat meer kleuring en wat meer smaak. En voor dit gerecht kunnen we rustig een heel ei gebruiken. Paneren is bloem, ei, paneermeel. En in dit geval heb ik panko gebruikt, omdat het veel mooier en veel krokanter wordt als het paneermeel wat we in Nederland gebruiken, want het is meestal van beschuit gemaakt en het absorbeert veel meer vet. Bloemen, dat betekent dat je het vlees aan alle kanten even goed in de bloem drukt en uitklopt. Nu door het losgeklopte ei halen en ook de kanten waar de sluiting zit, waar je ham en je kaas verborgen hebt, ook aan de binnenkant van het botje, want ik wil hem echt in zijn geheel mooi gepaneerd hebben. En als we hem door het ei hebben gehaald, strijken we overgebleven ei af. Een heel dun laagje ei hebben we nodig. En dan broodkruim. Ook aan alle kanten goed in het broodkruim drukken. Een mooie laag broodkruim. Niet te dik, maar wel goed aandrukken. Dat het allemaal blijft plakken. En hier hebben wij onze cotelet suisse. We gaan nu iets meer boter gebruiken, omdat het paneermeel aardig wat boter zal opzuigen, maar daarna ook weer loslaten. Maar we willen in ieder geval dat al het paneermeel mooi krokant is. Eigenlijk precies als bij een wienerschnitzel. We moeten alleen voorzichtiger zijn met de temperatuur nu. Nog voorzichtiger als bij een wienerschnitzel. Een wienerschnitzel is mooi dun plat gemaakt en is eigenlijk na 5 minuutjes gaar. Deze cotelet suisse is een flinke dikke cotelet. Hij is ook nog een keer gevuld. Kaas moet smelten. Dus we moeten de temperatuur veel beter in de gaten houden om het paneermeel niet te bruin te laten worden, maar het vlees gaar en de kaas gesmolten. Om dat mooie blanke gepaneerde vlees nu goed te bakken, gaan we sauteren in bruisende boter. En dat sauteren in bruisende boter wil eigenlijk zeggen dat de temperatuur, de aanvangstemperatuur van de boter
laag moet zijn. Nu is het ongeveer 100 graden als al het water verdampt. De vetstof die gaat pas naar 120, 130 graden door. Als de boter nog wel bruist, maar al licht een klein beetje bruin begint te worden vanwege de eiwitten in de boter. Trekt het schuim weg, gaan we de cotelet suisse al toevoegen en gaan we meteen het vuur ook ietsje lager zetten om te zorgen dat het paneermeel niet verbrandt, wel mooi bruin wordt. Helemaal bij die cotelet suisse is er rust geboden. Temperatuur verlagen en zorgen dat het paneermeellaagje mooi bruin wordt en het vlees rustig door kan garen. Even kijken of die al bruin is. Je ziet dat hij hier nog licht is in het midden. Even ietsje rustiger. Deze gaat hard. Gaan we weer omdraaien. Kijk. Beautiful. Dat is het lastige van die cotelet suisse. Net als bij een goede Wiener schnitzel. Dat kan je niet van tevoren maken. Je kan niet van tevoren die dingen bakken en dan in een warmkast leggen of warm houden. Maar dan gaat die paneerlaag die gaat loslaten. Die wordt soppig. En helemaal, het lastige bij deze helemaal is, dat als ik hem straks wil laten rusten, dat ik hem niet moet gaan afdekken. Als ik hem ga afdekken, net als wanneer we lekkere krokante frietjes in een dichte zak mee naar huis nemen, dan wordt die boel slap. Dit moet krokant blijven. Straks moet kruidenboter er zachtjes overheen smelten. Nou, nog één keertje draaien. Meteen de mooie kant boven. En net als bij al het andere vlees, ook deze cotelet suisse gaan we laten rusten op een warme plek. Alleen nu niet afgedekt. Voor thuis zou je hem bijvoorbeeld ook kunnen laten rusten in een hete luchtoven van ongeveer 80 graden. We zullen onze cotelet suisse van een tijdgenoot voorzien. Hè? De tijd dat iedereen kruidenboter standaard ongeveer met stokbrood op tafel kreeg. En we hebben eigenlijk een simpele beurre à la maître d'hôtel gemaakt door zachte roomboter te mengen met peterselie, knoflook, zout en peper en een beetje citroensap. En daarna inrollen als een sigaartje in het plastic folie en mooie ronde plakjes van snijden. Heb je trek in nog meer smakelijke video's? Abonneer je dan op ons YouTube-kanaal of schrijf je in voor onze nieuwsbrief.